Hi there. Welkom bij Juf Johanna Examentraining Engels havo. Vandaag gaan we ons richten op examentekst nummer 5 van het examen 2014 tijdvak 2. De tekst met de titel Should your dog be watching TV? Zorg dat je de tekst voor je hebt. En we zien dat het een lange tekst is, meer dan een bladzij, en dat er 1, 2, 3, 4, 5 vragen zijn. Het eerste wat we doen is kijken naar de tekst. Wat valt op aan de tekst? We zien bovenaan dog TV en dan zie je een hondje die naar het scherm kijkt. En dan beneden het plaatje zien we weer een hondje die op een kussen zit en naar de scherm, of op een stoel zit en naar het scherm kijkt. Dog TV. En dan we zien dat het helemaal onderaan zie je staan article based on an article van de New York Times uit 2012. Voordat we gaan lezen, gaan we even naar de vragen kijken. Dus pak de vragen erbij. Nummer 15 gaan we lezen. Geef van elk van de volgende mogelijkheden aan of deze wel of niet het doel is van dog TV volgens alinea 1 en 2. Met andere woorden, je moet alinea 1 en 2 goed lezen en in gedachten houden. Is het een doel of niet van dog TV, een van deze 4? Dus terwijl je het leest, denk je in je achterhoofd, het moet achter het doel zien te komen van die dog TV. Dan bij 16. What can dogs actually watch and benefit from television? Paragraph 3. Benefit betekent juist profijt hebben van. And who would answer this question with a clear no? Wie zegt dat de honden er absoluut geen profijt van hebben? Er worden 4 mensen genoemd in verschillende paragrafen, dus die vraag gaan we pas helemaal op het laatst antwoorden. Gaan we nu door naar vraag 17. Vraag 17. What is the main point made in paragraph 4? Dan zal je paragraaf 4 goed moeten lezen om het hoofdpunt eruit te kunnen halen. Dan vraag 18. Which of the following fits the gap in paragraph 6? Wat we altijd doen bij gapteksten is die 4 mogelijkheden altijd meteen vertalen. However betekent in het Nederlands, ja, echter, maar. Met andere woorden is tegenstelling. Je hebt iets beweerd en nou beweer je het tegenovergestelde. Moreover betekent, zoek maar op. Juist, moreover betekent bovendien. Daar komt nog bij. Dus je hebt iets verteld en dan ga je er nog iets naast vertellen. Nog iets erbij vertellen. Similarly betekent opzoeken en dan vind je net zo. Ongeveer betekent zoiets als op een vergelijkbare manier. En 18d, therefore, zoek maar op. Dat betekent daarom. Dus similarly say, dat wil zeggen dat er iets vergelijkbaars is wat net zo gaat. Dus dat staat er dan naast. En therefore geeft er een gevolg aan. Dus er is iets gebeurd en dan is dat het gevolg. Schrijf de vertaling daarnaast en eventueel een tekentje zoals bij however. En dan teken je een lijntje met 2 pijltjes. Zodat je weet, dat gaat om een tegenstelling. Moreover gaat een plusje. Er komt er iets bij. Similarly gaat over vergelijking. En therefore geeft een gevolg aan. Dus zet je een lijntje met een pijl. Dan vraag 19. How can paragraph 7 best be characterized? Dat wil zeggen dat je ook paragraph 7 goed moet lezen. Anders kan je het niet beantwoorden. We gaan terug naar vraag 15. Geef van elk van de volgende mogelijkheden aan of deze wel of niet een doel is van dog TV volgens alinea 1 en 2. Dan gaan we nu naar de tekst. En dan gaan we de tekst lezen. Dan roep ik de tekst even op. Daar is die. Ik moest hem even zoeken. Should your dog be watching TV? Houd in je achterhoofd dat het gaat om het doel van die dog TV. Het is een kanaal voor honden. Plenty of things will grab a dog's attention. Squirrels, tennis balls, funny smells, other dogs. But a TV channel?
Absolutely, say the makers of Dog TV, the first cable network to deliver 24-hour programming for dogs. The idea, they say, is that flipping on the channel while you go out for the day will keep your pet stimulated, entertained and relaxed. Oké, dus je flipping on the channel, dus het tv aandoen op dat kanaal. En wat gebeurt er dan als jij voor de dag van alles aan het doen bent? Will keep your pet stimulated, entertained and relaxed. Dus deze woorden ga je eventjes onderstrepen. Of highlighten met je marker. Call it Sesame Street for those who will never learn their ABCs. The shows on Dog TV are actually 3 to 6 minute segments featuring grassy fields, bouncing balls and humans rubbing dog tummies. Dus allerlei korte segmenten met allerlei dingen die honden leuk vinden om te doen. There are also segments featuring vacuum cleaners and doorbells to help make dogs more comfortable around such common household agitations. Oké, iets met help. Waar helpen die vacuum cleaners, stofzuigers voor? To help make dogs more comfortable. Oké, dus dan gaan we ook hier comfortable onderstrepen. Dat is blijkbaar ook een doel. Een doel van de tv, van de Dog TV channel. Dan gaan we door met paragraaf 2. Executives, dat zijn de mensen die een bedrijf leiden. Executives at the network say their programming is scientifically designed to appeal to dogs. Dan gaan ze dat uitleggen. We have 3 years of research on how dogs react to different stimuli, said Bonnie Vieira, a spokeswoman for Dog TV. For instance, she explained, for dogs who suffer from separation anxiety, Dog TV is a tool that might help ease them. So maybe they're not getting into trouble and they're happier, more relaxed when you get home. Dus hier is ook weer een doel. Dog TV is a tool, is een gereedschap, that might help ease them. Dus dan doen we dat. Ease doen we highlighten en they're happier, more relaxed. Dat doen we ook. En dan gaan we terug naar de vraag. En dan moet je kiezen van die 4. Moet je erbij zetten, wel of niet. Helping dogs through potentially stressful situations. Was dat het geval? Werd dat gezegd? Ik kijk eventjes terug in de tekst. Bij die dingen die gehighlight zijn. Potentially stressful situations. Er staat hier dat ze relaxed worden. En er staat hier happier, at ease, more relaxed. Dus wat is het antwoord op die? Wel of niet? Juist, wel. Dan de volgende. Keeping dogs happy during their owner's absence. Keeping them happy. Hebben we ergens iets met happy gehighlight? Stimulated, entertained, relaxed, comfortable, ease, happier. There you go. Ease is ook wel. Dan 3. Teaching dogs to understand and communicate with people. Nou, kijk naar die gele dingen. Zie je daar iets met communicatie met mensen? Helemaal niet. Dus dat wordt dan gewoon een niet. En dan de 4. Training dogs to get used to different domestic appliances. Oké, kijken of dat iets met comfortable. Daar staat. There are also segments. De laatste 2 regels van paragraaf 1. There are also segments featuring vacuum cleaners and doorbells to help make dogs more comfortable around such common household agitations. Dat geeft aan dat 4 ook waar is. Training dogs to get used to different domestic appliances. Dus 4 is ook waar. Dan gaan we naar vraag 16. Maar 16 was die vraag waarvan we gezegd hadden, die doen we op het laatst. Ondertussen, ja, die doen we op het laatst. Dan gaan we naar 17. Het schiet al lekker op. What's the main point made in paragraph 4? Nou, dan moeten we eerst paragraaf 3 lezen. Om te weten waar paragraaf 4 over gaat. Dus ik lees paragraaf 3 voor. But can dogs actually watch and benefit from television? Hebben ze er wel profijt van televisie kijken? Like most questions regarding canine consciousness, the answer depends on whom you ask. Ligt eraan wie je vraagt.
This is to make us feel better as opposed to making the pet happier, said Dr. Anne E. Hohenhaus, a staff veterinarian from the Animal Medical Center in Manhattan. Your pet needs adequate exercise and an interesting environment. It's an animal and has animal needs. Zo is de opinie van één iemand. Whether your dog actually pays attention to the TV may have more to do with the screen than what's on it, said Stanley Coren, a professor of psychology at the University of British Columbia. Dogs have terrific motion sensitivity, Dr. Coren said, meaning that the optical illusion that makes still images on the TV appear fluid won't fool them as easily as it does for humans. For many dogs, that's a turn-off. It doesn't look real to them. To increase the chances that your dog will pay attention, place the high-definition TV at the pet's eye level, Dr. Coren advised. Dus wat zegt deze meneer? Die mevrouw in 3, die heeft gezegd, je moet ze gewoon voldoende beweging geven. En heel dat gedoe met die dog TV, dus meer voor ons plezier dan voor die hond. En deze meneer, die zegt dus, dogs have terrific motion sensitivity. Dus regel 5 of 6. Dogs have terrific motion sensitivity. En ze worden door die plaatjes op de televisie, die dus niet echt zijn niet 3D, worden ze niet voor de gek gehouden. Dus ze besteden er geen aandacht aan. It doesn't look real to them. Nou kijken we naar de vraag die erbij hoorde. Wat is de main point in paragraaf 4? De main point van die meneer Coren is eigenlijk dat honden die hebben zo'n goed gevoel voor beweging, dat de beweging op de televisie laten ze zich niet voor de gek mee houden. Dan gaan we. Dogs are very responsive to movement. Die zou kunnen kloppen. B. Dogs will only react to TV shows that are realistic. Wordt er iets gezegd over shows? Helemaal niet. Dus die is echt fout. C. Dog TV works because of recent technological innovations. Wordt er iets gezegd over recente vernieuwingen? Innovaties? Wordt helemaal niks gezegd daarover. Dus die is sowieso fout. D. Most dogs miss the intelligence to interpret moving images. Nou, hij heeft wel gezegd dat ze niet voor de gek worden gehouden door die fluid movements, waar mensen voor de gek mee worden gehouden eigenlijk als ze naar tv kijken. Hè? Die tweedimensionale bewegingen. En een hond wordt daar niet voor de gek gehouden. Dat heeft niks te maken met intelligentie. Die hond heeft juist een beter gevoel voor beweging. Dus dat brengt ons terug bij A. Dogs are very responsive to movement. Dan kijken we naar vraag 18. Which of the following fills the gap in paragraph 6? Nou, we hebben dus gezien wat die betekenen. Dan gaan we eerst 5 lezen. En dan komen we vanzelf bij 6. But like people, some dogs just aren't that into TV, said T.O.D. Anderson, a former president of the Association of Pet Dog Trainers. 2 of my dogs do pay attention to the TV, depending on what's on, she said. Another one couldn't care less. Dus die mevrouw Anderson die zegt dat net als mensen heb je verschillende honden. De een vindt het leuk en de ander vindt er niks aan. Dan komen we bij paragraaf 6. En dan moeten we dus die vraag beantwoorden om het gat op te vullen. En we zien dat die mevrouw Anderson nog steeds aan het woord is. Dus zij zegt, het ligt er maar net aan wat je hond leuk vindt. De ene hond vindt het leuk en de ander vindt er niks aan. If your dog does show interest, it probably can learn from what it sees on the television, Miss Anderson said. Exposing a pet to muted versions of everyday irritants like vacuum cleaners and doorbells, for example, is a time-tested method for reducing the animal's fear of them. But an important aspect of the technique is amping up the volume as the dog grows comfortable. Dus ze zegt, exposing a pet to muted versions of everyday irritants. Dus als je een hond vaak blootstelt aan dagelijkse geluiden, dan raakt hij, dat is een methode, die is getest door de tijd heen, dat hij dan minder bang ervan wordt. Dat is een important aspect of the technique. Maar een belangrijk aspect van die techniek is amping up the volume. Nou, dus zou je dat op moeten zoeken, amping up the volume, wat dat betekent. En dan kan ik je nu vertellen, dat betekent het volume omhoog doen. As the dog grows comfortable. Dus je moet hem langzaam laten wennen. Eerst dan heel zachtjes, bijvoorbeeld stofzuigergeluiden en de deurbel en de afwasmachine en dat soort dingen. Moet je dan langzaam omhoog doen. En die 2 kan er dus op helpen.
Depending on how quickly your dog learns, the owner may want to hover nearby to turn up the dog TV volume. Dus terwijl je daarmee bezig bent, moet je dus af en toe die dog TV volume een beetje hoger draaien, als dat het is wat je wil bereiken. Dan kijken we welke dan past. However, is het een tegenstelling? Nee, het is geen tegenstelling. Moreover, is het iets wat er nog extra bij komt? Nee, want ze legt uit dat je kunt die techniek gebruiken om die honden te laten wennen. Dat legt ze allemaal uit. Ze gaat niet opeens over iets anders beginnen. Ze legt uit hoe je dat moet doen. En dan similarly, net zo, nee, het gaat alsmaar nog steeds over het trainen. Therefore, dus betekent dat, daarom. But an important aspect of the technique is amping up the volume as the dog grows comfortable. En hoe doe je dat? Door in de buurt te zijn en af en toe die knop omhoog te draaien. Dus daarom moet je in de buurt zijn. The owner may want to hover nearby, in de buurt blijven. To turn up the dog TV volume. Dus 18 is D. Dan kijken we bij 19. Alinea 7. How can paragraph 7 best be characterized? Still, dog owners shouldn't mistake TV time for quality time. Animal behaviorists add. It definitely isn't a substitute for playtime with your dog, Miss Anderson said. Exercise can solve a lot of behavioral problems. Dus het werkwoord in de eerste zin van 7 is shouldn't mistake TV. Dus je moet niet de fout maken dat je tv-tijd voor kwaliteitsvolle tijd verward. Dus je moet niet die fout maken. Dan moeten we kijken, wat voor toon heeft die laatste alinea? As a caution. Wat betekent caution? Zou je moeten opzoeken op het examen. Dat betekent een waarschuwing. B, dus het zou kunnen, want ze zeggen je moet dat dus niet doen. Je moet het niet verwarren. Dan B, as an approval. Approval zou je moeten opzoeken op het examen als je het niet weet. En dat betekent goedkeuring. Wordt er hier iets goedgekeurd? Nee, dus die is het niet. Dan as an expectation, als een verwachting. Wordt er hier iets verteld over wat er verwacht kan worden? Of wat mensen verwachten van elkaar? Nee, niet echt. Er wordt gewaarschuwd dat je vooral die kwaliteitstijd met honden moet hebben. Met veel beweging. Dus 19 is A. Dan gaan we terug naar die vraag. Naar vraag 16. Met die verschillende mensen die er van alles van over zeggen. Ik zou eerst zeggen, voordat je die beantwoordt, ga je eerst eventjes onderstrepen waar die mensen voorkomen. Dus die Bonnie Vieira is in paragraaf 2. Dat maken we even een kleurtje. Dan krijgen we Dr. Anne Hohenhuis in paragraaf 3. Dr. Anne Hohenhuis, deze. Hohenhuis, paragraaf 3. Dan Stanley Coren in 4. Stanley Coren. En hier ook nog Coren. En hier helemaal, de hele alinea is van Coren. En dan Jody Anderson. Die is in de laatste 3 paragrafen aan het woord. Hier is ze aan het woord. Daar is ze aan het woord. En dan ook nog in de laatste paragraaf. Nou, als ik nog even bij die Anderson blijf. Zij is die mevrouw die zegt, two of my dogs do pay attention to the TV. Ja, dus 2 van haar honden die vinden het best leuk. En die andere die vindt er helemaal niks aan. Dus als je kijkt naar die vraag bij 16. What can dogs actually watch and benefit from television? Who would answer this question with a clear no? Wie zegt echt van nou, honden hebben helemaal niks aan tv? Als we net gezien hebben dat die Jody Anderson zegt van nou, mijn ene hond die vindt het wel leuk, die 2 anderen niet. Is er dan een hele duidelijke tegenstander ervan? Of iemand die heel duidelijk zegt, nee, ze hebben er niks aan? Nee, bij haar kan je beide kanten op. Dus die is er vast niet. Dus we weten dat D alvast niet goed is. Dan gaan we hier terug naar boven, naar wat Mr. Coren zegt. In paragraaf 4. En dan kijken we naar C. Whether your dog actually pays attention to the TV may have more to do with the screen than what's on it, said Stanley Coren. Bladibla, en dan gaat hij verder en dan zegt hij van, je kunt het beste maar, to increase the chances that your dog will pay attention, place the high definition TV at the pet's eye level. Hij zegt, als je de kansen wil vergroten dat hij er iets van meekrijgt, dan moet je hem de televisie op het niveau van de hond zetten.
Is hij dan zo heel duidelijk over dat die 100 niks aan hebben? Als hij zegt hoe je de televisie moet plaatsen? Ook niet, hè? Dus C is het ook niet. Dan 3. An own house. Wat zegt die mevrouw? This is to make us feel better as opposed to making the pet happier, said Anne Hohenhouse. Your pet needs adequate exercise. Je hond heeft voldoende beweging nodig en een interessante omgeving. It's an animal and has animal needs. Het is een beest, een dier, en die heeft dierbehoeften. Nou, dus zij ziet echt niet zitten dat je daar iets met een televisie mee doet. Dus die zou kunnen. B. Hohenhouse. En dan Boniviera. Dat is iemand, spokeswoman voor Dog TV. Dus zij spreekt namens die Dog TV. Nou, dan hoef je verder niks meer te lezen. Dan weet je al dat zij juist heel erg het nut ervan in zal zien. Anders zal ze daar niet werken. En ze beweert ook later, Dog TV is a tool that might help ease them, make them happier, more relaxed. Dus die Boniviera is juist iemand die vindt dat het heel veel zou kunnen uitmaken. Dan houden we dus 16b over. En dat is het goede antwoord. Dan laat ik het verder bij deze ene tekst. De volgende keer gaan we door met tekst 6. Bedankt voor het meedoen. Dag.